Vandaag wil ik van deze situatie een eenvoudige maar stijlvolle doucheruimte maken. De muren bestaan uit een houten constructie en die is dus perfect om er glaswolisolatie in te steken. De glaswol isoleert zowel thermisch als akoestisch. Om die waarden optimaal te houden, moet ze wel overal goed tegen het hout aansluiten. Daarboven niet Roger een dampscherm vast. Dat voorkomt dat er vochtige lucht uit de badkamer in de isolatie terecht zou komen en dan aan de koude kant van de isolatie zou condenseren en de isolatie dus nat zou maken. De snelste methode om een waterdichte vloer te voorzien is linoleum leggen. Dat plaatst heel vlot, is direct afgewerkt, heel slijtvast en tegenwoordig heb je eindeloze keuze in moderne decors. Je hebt me een paar maanden geleden al een badkamer zien bouwen met gipskartonplaten en kurk. Dat was een heel mooi resultaat, maar wel veel werk. Voor deze doucheruimte kies ik materialen die snel te verwerken zijn en toch lang meegaan. Voor het plafond heeft Roger panelen gekozen waar we hem al meerdere keren mee aan het werk gezien hebben. Het zijn vochtbestendige MDF-panelen die bekleed zijn met een decor. De eerste rij moet perfect recht lopen. Anders zullen de volgende rijen niet mooi aansluiten. De volgende rijen moet Roger enkel in de lip vastnieten. Hij let erop dat de kopse voegen voldoende verspringen. Meer houdt dat niet in. Recht werken doet Roger nu automatisch, doordat de panelen tegen de vorige aansluiten. Verzagen gaat vlot met een decoupeerzaag of een handzaag. Ik had het plafond net onder het niveau van deze stalen drager kunnen hangen. Dan zou het mooi kunnen doorlopen, maar dat waren te laag geweest. En eigenlijk is het niet zo moeilijk om die balk weg te werken. Sommige problemen lijken inderdaad moeilijker dan ze eigenlijk zijn. Maar je moet natuurlijk wel weten hoe je ze moet aanpakken. De vloer ligt er, het plafond is afgewerkt, nu de wanden nog. En in een doucheruimte kunnen die wel wat water verdragen. In de douchecel die ik straks ga installeren, komt het water zelfs rechtstreeks op de wanden terecht. Ik zou dus met tegels kunnen werken. Maar een draagconstructie maken, tegels kleven, tegels opvoegen, dat is misschien nogal wat veel werk. Daarom heb ik voor dit systeem gekozen. Panelen met een tegelmotief. Ik kan ze gewoon tegen een lattenwerk plaatsen, zoals een plafond, en ze zijn volledig waterbestendig. Om de panelen te kunnen bevestigen, schroeft Roger houten latten horizontaal tegen de muur. Hier gaat dat nog zo gemakkelijk, want hij kan in de houten dragers schroeven. Op een stenen muur werk je het best met nagelpluggen. In elk geval is het heel belangrijk dat alle latten in één waterpas vlak liggen. Voor Roger de wanden plaatst, installeert hij eerst de tub van de douchecabine. Zo kan hij de wanden rond de tub uitwerken. Voor de plaatsing van de wanden begint Roger met een basisprofiel te leggen tussen de hoek en de douchetub. Roger brengt de kit zowel op de achterkant als op de onderkant van het profiel aan en plaatst het dan op de vloer tegen het houten frame. Enkele schroeven houden het op zijn plaats, maar na droging zal vooral de kit voor stevigheid zorgen. Ook tegen de andere muur plaatst Roger zo'n basisprofiel. Bovenop de tub zou ik kunnen verder werken met een basisprofiel. Maar om het stromende water mooi af te voeren, bestaat er een speciaal profiel met een lip. Dat wordt een penseelprofiel genoemd. Het wordt op dezelfde manier geplaatst als de basisprofielen. De PVC-lip zorgt voor een waterdichte afdichting. In de hoek moet het natuurlijk in verstek gezaagd zijn. De panelen moeten minstens 48 uur voor je aan de montage begint in de ruimte liggen, in gesloten verpakking. Zo kunnen ze de temperatuur van de ruimte opnemen. In de panelen zitten tegelmotief. En net zoals bij het tegelwerk meet je eerst de breedte van de ruimte en zorg je ervoor dat je eerste en je laatste tegel even breed zijn.
Op die manier voorkom je dat je op het einde met een onnozel strookje zit. En echt mooi is dat niet. Om de panelen te verzagen gebruikt Roger zijn cirkelzaag, want dit is wel een stevige materie. De panelen zijn opgebouwd uit een vochtwerende multiplex met achteraan een eindlaag en vooraan een waterdichte, krasbestendige decorlaag. Dan brengt Roger siliconen aan in het profiel en kan hij het Maestro Waterwall paneel erin plaatsen. Voor een mooie aansluiting is ervoor gezorgd dat dit wel een beetje spant. Het paneel wordt vastgezet met nagels of schroeven. Daarvoor is er een MDF-lip in de rand van het paneel voorzien, waarin je gemakkelijk kan nagelen en schroeven. De panelen zijn op zich zo stevig, zeker nu ze in de profielen zitten, dat enkel een bevestiging in deze lip volstaat. Geen nagels of schroeven in het midden en dus ook geen opvul-, voeg- of reparatiewerk. De volgende panelen plaatsen zal een stuk sneller gaan. Nu moet Roger ze enkel maar in de lengte afkorten. Let erop dat hij bovenaan wat ruimte openlaat als uitzetvoeg. Ook tussen de verschillende panelen moet er siliconen komen. Wat er tussenuit komt bij de plaatsing, neemt Roger onmiddellijk weg. Nu al kunt je zien wat je niet kunt zien. Het klinkt wat vreemd, ik weet het, maar ik heb het over de naden tussen de panelen. Als ze geplaatst zijn, vormt de aansluiting een tegenvoeg, net zoals de andere. En bovenal, dit zijn voegen die nooit vuil kunnen worden, wat bij klassiek tegelwerk wel het geval is. Bij de plaatsing van het laatste paneel in de hoek moet Roger er nog een hoekprofiel op zetten. Hij lijmt het eerst op het profiel en zet het geheel dan op zijn plaats. Dan monteert Roger de douchekraan en de sproeier. In de multiplexpanelen kan hij natuurlijk perfect schroeven. En als ook de wanden van de douche geïnstalleerd zijn, dan is Roger zijn doucheruimte klaar. Dat is inderdaad heel snel gegaan, zoals hij voorzien had. Ik heb uiteraard een douchecabine gekocht zonder achterwanden, want de wandpanelen zijn toch perfect waterdicht. En eigenlijk is dat wel mooi als het decor van je wanden in de douche doorloopt.